Staatsbezoek Turkije vandaag. Groot opgezet. Vanmorgen is de staatshoofd opgehaald door een ereescorte van 17 motorrijders van de Marechaussee. Die zijn richting de Dam gebracht waar de ontvangstceremonie heeft plaatsgevonden. Daar hebben alle 4 de krijgsmachtdelen hebben daar gestaan. 4 pelotons, alles bij elkaar ongeveer 300 man, inclusief kapel en een interservice vaandelgroep. Vervolgens zijn daar de troepen geïnspecteerd, want elk staatsbezoek begint met dit soort ceremonieel. En daarna zijn we helemaal omgeturnd naar een erecouloir met daarbij een erewacht op de Dam en hebben we ook nog een kranslegging uitgevoerd. Eigenlijk zijn we gisteren al begonnen. Toen het vliegtuig van Abdullah Gül landde op Schiphol stond daar een erecouloir van de Marechaussee, 16 man. Stonden daar op hem te wachten samen met een dubbelpost onderaan de vliegtuigtrap. Elke uitvoering is een operatie. Het mag niet misgaan, het moet goed geoefend worden. En alle krijgsmachtdelen dragen daaraan bij. En eigenlijk is het een vast terugkerend ritueel waarbij Nederland ervoor staat om buitenlandse gasten goed op te vangen. En wij als Defensie dragen daar elke keer een steentje aan bij.